Hallo mensen. Ja, zo begin ik al mijn video's. Oké, hallo mensen. Ja, voilà. Oh, mijn favoriete zus. Oké, maar deze keer gaan we normaal doen. En lekker dicht bij zus zitten. Want het begint nu natuurlijk een beetje kouder te worden bij. Hey, zijn we er? En wie zijn we er? Noah, Bo en Nona. Ja. De familie. Ja, de hele familie. Ik heb mijn broer en zus nog een keer goed betaald, zodat ze zouden wel meedoen. Het is niet waar, zij niet betaald. Jullie wouden nog een keer een Q&A, dus kijk ze hier, ja. Hallo. Hoe is het eigenlijk met jullie? Ja, dat is ook belangrijk. Hoe is het met jullie? Goed. En op school? Ja. Ja. Is dat daar waar wij in het toilet geweest en daar een foto getrokken hebben waar we gisteravond hebben gegeten? Ja. Ik herken die spiegel. Ja, dat is het toilet waar we gisteren... Moet dat niet zeggen. Hoe is het op school? Goed en leuk. En in hoeveelste leraar zit je? Derde, bam. En wat leer je allemaal in het derde leerjaar? 1000. Tot 1000 tellen en cijferen. Gaan we ook leren hè, van de jaren. En de koning. En de koning. Dat is al bijna af, dat lesje. Dat lesje is al bijna af. En vertel ik er iets over de koning. Dat hij ook houdt van lopen. Ah, je loopt graag. Ja, dat. Dus de hobby's van de koning, dat leer je op school. En Elisabeth is Maar hoe dat je geld deftig moet beleggen en al, dat leert je niet op school. Bruh. Eigenlijk is hij niet echt rijk. Wij betalen eigenlijk voor hem. De mama's en papa's. Ja. En uw zus betaalt ook voor hem. Ja. Iedereen. Iedereen. Alleen wij niet. Nog niet. Genoeg over school. Wij gaan over naar jullie. Onze leuke vragen. Vragen. Dus, iemand vraagt. En niet gewoon iemand. Dat is letterlijk de eerste vraag dat is binnenkomen en echt direct 5 keer. Wat willen jullie later worden? Het voetballer. Voetballer. Baan. En gewoon een voetballer, iemand dat voor zijn hobby voetbalt of ziet een beetje groter. Wilt je bij een bepaalde ploeg spelen? Ja. Wilt je van een ploeg spelen of niet? Ja. Ja of nee? Nu antwoorden. Ja. Ja, dank u. En hij? Ik zou graag met oma een dierenwinkel willen. Met wie? Met oma. Met oma een dierenwinkel sluiten. Nee, een dierenwinkel. Samen in een dierenwinkel. Ja, dierenwinkel openen. Openen, een dierenwinkel. Of een dierenverzorger. Of een dierenverzorger. Maar ik hou van Dat dieren. wou ik ook altijd worden toen ik klein was. Totdat ik wist dat je als dierenarts je hand in de... Als dierenarts moet je met je hand in de poep van de koe gaan. Wat is jullie lievelingseten? Spaghetti Spaghetti? en frietjes. Spaghetti en frietjes, Ja. samen. Zo Nee. frietjes met goede spaghetti op. Nee, Nee? apart. En dan je moet kiezen, frietjes of spaghetti. Pas op wat je nu zegt, hè. Spaghetti. Oei, joh. Is er goed? Nee, is niet waar. Dat is niet waar. En van jou? Dat we vanavond gaan eten. Hetgeen dat we vanavond gaan eten. Dat jij klaarmaakt. En dat, ik maak dat klaar. Dat zijn mijn kipreps met honingmosterd. Mijn lievelingseten. Ik ben vooral voor zo'n beetje wereldkeuken. Ik eet heel graag Grieks eten. Grieks eet ik heel graag. En vol au vent. Vol au vent kan ik elke dag eten. Vol au vent. Wat? Volle is vies. Vol au vent is vies. Nee. Frietjes eet ik ook graag en brochetten. Een cappuccino met havermelk. Dat is toch niet grappig? Maak een keer dat je een beeld ziet. Ik heb wel views nodig. Dat gaat niet lukken met mij alleen. Oké, bon. Helpen ze u als je een hypo hebt? Wat is een hypo? Als mijn suiker te laag staat, wat doen jullie dan? Cola drinken. Ja, nee, ze doen letterlijk niks. Nee, cola. Ja, ik moet dan cola drinken. Drinken jullie ook cola als mijn suiker laag staat? Nee. Solidair zijn? Nee, dat doen jullie niet. Wij zijn geen domme mensen. Waarom zou je dom zijn? Voor iemand na te doen natuurlijk. Ah, je doet dat echt nooit, iemand nadoen. Ja. Domme ding doe je alleen maar na, maar gewone ding niet. Raar. Ik ben de engste nachtmerrie. Nee, ze helpen mij niet als ik een hypo heb. Ik ben ook niet zo vaak thuis. Ze zien mij niet heel veel, enkel in het weekend. En meestal als ik er ben, fret ik al de kassen leeg, dus sta ik toch te hoog. Wie zouden jullie graag eens ontmoeten? Niemand.
Realistic. Wie? Realistic. Die jongen. Iemand van YouTube. Die jongen. En Mbappé, die wil je niet in het echt zien. Uw favoriete Jawel. voetballer. Ah nee, je hebt dat niet gezegd. Ik ging het anders regelen, maar ja, kijk, ik heb je kans Ja, vergeten. zo wauw. Ik Wat? wil die Kijk, is er nog mee aan gebeld? Echt? Ja? Ik hangt daar een poster van hem en je denkt niet aan hem. Maar wat is goed, ik had hem zeggen. Moest u de groeten doen, maar je kunt ze in uw Kant. nachtkastje steken. Ik heb die jongen. Bedoel je? Wie? Geen Die nachtkastje. jongen. Dionne. Zij doet ook YouTube. En Dolly. En hond noemt Dolly. Wie Ja, is hè? Dolly? Dolly, het schaap. Het gekloonde schaap. Nee, dat is het hondje van die jongen. Het gekloonde hondje van Dionne. Hoe zit het met hun liefdesleven? Ja, mama zei dat we er niet op mogen reageren. En trouwens, Ja, dat de is, manager heeft... Wat? en trouwens, dat is hij dus. Maar voor zover dat ik weet is een lineair. De helft van de klas is verliefd op hem, maar je moet niemand hem. En zij is verliefd op de helft van de klas, maar niemand moet haar. Dat is niet waar. Dat is niet waar. Dat is niet waar. Wat vinden jullie het ambetantste aan Bo en wat vind jij het ambetantste aan hun? Ik vind dat met dansen en Bo dat ze bijna nooit meer video's met me hadden, maar nu ben ik blij dat ze het nu wel doen. Dat dus. Of vind jij het ambetantste aan mij? Nee, boos wordt. Ik ben nooit boos. Wow. Hoe zou het dat komen dat ik soms een keer boos ben? Omdat wij misschien irritant doen, maar soms... Zelfkennis, daar begint het. Wat vind ik het ambetantste aan hun? Het feit dat jullie Hollands praten door Disney Channel en Nickelodeon. Die kijken zoveel daarnaar. En die lopen hier echt zo, like zei, eeuw, dat is zo goor. En hem zo, moet je meelopen? Echt, stop ermee. Jullie zijn West-Vlaming. Het is geen gezegd, het is gezegd. Gezegd. Het is leuk. Sarah vraagt, hoe leuk ben ik? Tot te veel? Ja. Tot te veel. Ja. Wat? Ja. Tot ja. Wat? Ik zeg Ja. Ik zeg ja. Maar ik... Mag me niet twijfelen? Nee, zeg- ik zeg niet. Jij zegt ja. Ja. Waarvoor? Ah ja. Ik zeg ja, ik vind jou leuk. Ik zeg ja. Welk vlees pakken je er in de frituur? Een speciale frikadelleke. Een speciaal frikadel. Of soms een keer speciale jagerworst. Of gewoon een keer jagerworst. Nee, speciale jagerworst en speciale... Dus ik heb heel speciaal op een Ik neem altijd iets anders, maar soms altijd veel doe ik mammoet. Met saus. Ja, met saus. En ik eet ook heel graag een frikadel speciaal. Of een saté. Of een boulet. Of een viandel. Ja. Maar meestal pak ik ook een frikadel speciaal. Omdat ik anders nog een sausje extra moet bestellen. Wat vinden jullie heel leuk aan elkaar? Wat vind je leuk aan Noah? Omdat ik tenminste een broer heb. Kan ik ermee spelen? Ja. Oh, dat is lief, maar aan de andere kant ook zielig dat alles dat je kunt zeggen over het is waar. Wat vind jij leuk aan Lona? Hetzelfde. Hetzelfde. En naast dat, wat vinden jullie echt leuk aan elkaar? Dat we veel dingen samen doen. Wat vinden jullie leuk aan mij? Dat we video's maken. En dat we Voor spelletjes Barbie. spelen. En dat we soms naar de parken gaan. En dat we soms een keer op de Wii spelen. Lona is zo lief en schattig en kom je altijd zo knuffeltjes geven. Em gaat zo redelijk egoïstisch denken en koppig zijn soms. Maar het leuke aan hem is, die is gewoon hilarisch. Die is zo grappig. En als we ergens gaan, die kan zo goed dansen. Die laat mij altijd lachen. En zij geeft mij de extra liefde dat ik nog tekort heb. Dat is lekker iets super lief dat ik zeg aan jullie begint te lachen. Maar waarom mogen we onze middelvinger niet uitsteken terwijl we een hem gekregen? Waarom hebben we dat niet gekregen? Wees blij dat je 5 vingers hebt, anders is het lelijk. Mag ik er andere keer uitsteken? Anders loop je zo of zo. Nee, je mag hem niet uitsteken. Raar. Gilles vraagt, wie is uw favoriete zus van ons twee? Oh my god. Eerlijk antwoord, we gaan niet boos zijn. Allee, Lona toch niet? Lona. Lona? Ja. Waarom? Je ziet daar meer. Ja, Zet je wauw. in beeld. Ja, Ja. nee, maar dat begrijp ik En zo wel. kunnen we veel spelen. Ja. Ja. Ah, wel, ja, ik ben al oud. Ik kan niet zoveel spelen als Lona, dus begrijp je daar wel in. Dat snap ik volledig en daar ben ik absoluut niet kwaad voor. Oké, we hebben nog vragen. Gemaakt. Je gaat op reis en je mocht maar 1 iets meenemen. Tablet. Nee, kleurplaat. Nili. Nili. Meedoen. Nili. Hij gaat sowieso je tablet pakken. Als je mag kiezen tussen een kleurboek of je tablet, hij gaat je tablet... Nili, sorry. Nili. Maar als ik zin heb in kleuren, dan zou ik misschien kleur nemen. Maar als ik zin heb als ik niet zo echt zin heb in kleuren, dan neem ik het tablet.
Oké, we vertrekken nu voor 5 dagen naar Frankrijk. En je mag maar één iets meepakken. Wat pak je? Naar daar of terug? Maakt niet uit. Oh, sowieso mijn tablet. Knutseldeppel. Maar dan moeten we wel later mee hebben. Ik neem mijn tablet. Maar ja, dat is inbegrepen. Zijn dat toch daar op het hotel? Tablet. Ja. Tablet. En hij ook. Maar als ik 2 dingen mag meedoen, dan zou ik tablet en dat zou Grief meedoen. Ik heb een tablet en een bal. Hallo. Ik pak mijn insuline mee of ik ga dood. Simon vraagt, hoe zijn jullie punten voor wiskunde? Wiskunde. Wat is wiskunde? Rekenen. Oh my god, weet je nou echt niet wat dat wiskunde is? Nee. Maar zijn serieus? Is die serieus of is die echt dom? Dom. Dom. Rekenen. 99 op 100 van allebei, want we hebben een domme foto gemaakt. 10 maal 5. En ik heb 5 geschreven, want ik was verstrooid, want iemand heeft de hond tegen Ze mij. vroegen gewoon wat dat jullie punten waren. 99. Ik ook 99 op 100 baan. Ik ook. Mijn punt voor wiskunde, ik ga dat zeggen, ik was daar altijd heel goed in. En ik weet nog in het 5e middelbaar was meer dan de helft van de klasse buis voor wiskunde. En ik had toen 70%. Want dat was echt een heel moeilijk examen. Ik was echt goed in wiskunde. En taal. Ik was echt slim. De rest zijn eigenlijk al vragen dat we al hadden. Als ik een Q&A doe, moeten jullie een keer nieuwe vragen sturen. Dat is altijd hetzelfde. Hallo. Ja, volgers. Maar gaan we dan ook nog eens een video doen met slijm? Nee, Ik ben dat ermee mag niet. gestopt. Maar. Ik heb gezegd als mij geen slijm moet. Lona, ik ga geen slijm uittesten. Alle YouTubers waar hij naar kijkt, pakken slijm uit. Maar ik ben geen slijmmeisje. Slijmmeisje. Ik heb slijm gekregen voor uit te testen. But it ain't me. I tried it. Heb die video gezien dat we slijm uittesten. 1 keer zoveel stress is voldoende. Wat zei je aan het doen? Je zit weer op de twerk. Dat is een lelijke manier. Hey. Praat maar voor nooit, niet voor mij. Ik heb niks. Ik heb een TikTok-account gemaakt, maar eigenlijk post ik daar alleen maar filmpjes met hun op. Zo goed als. Niet veel. Maar het is heel leuk. En eindelijk hebben we dat gewoon gedaan omdat deze jongen zijn droom is om likes te halen. Die zou heel graag 1000 likes op een TikTok hebben. Dus volg dat op TikTok. En ook al boeit u niet, like gewoon de video's. Zodat die jongen zijn droom en dat meisje haar droom kunnen uitkomen. Ik vind TikTok Je kent onze namen dus. een kut app, maar oké. 1, 2, 3, piano. 3 stappen achterin. Dag, tot de volgende keer. Die moet niet in mijn wie is dat? Klaasje? Ja, maar Klaasje? dat was toen... Kathleen! Het is Kathleen. Klaasje? Nee. Kathleen is de enige blonde. Dat was nog toen als ik klein was hoor. Nu niet. Ja, nu slaapt ze er gewoon nog elke nacht mee naar bed. Echt niet. Hé, kijk waar mijn knuffels al liggen. Haak je weg. Don't Daar. touch me. Dit heeft Noah gevonden op een straat. Een echte ding van een auto die een beetje kapot is. Speciaal hè. Voel mijn klein op een stuur, maar het is gewoon een beetje dit ding. Annozelaren. Dit heb ik gekregen op mijn eerste Ja, maar dat boeit letterlijk niemand. Niet denken dat we zot zijn. Als je dat denkt. Nee, niet denken. Zit er maar zeker van. Merci voor het kijken. Totdat we er weer zien bij ons zonder een kletsen tegen je kop. Doei!